Ik kom u zeggen dat ik vandaag tot advocaat ben beëdigd. Het zal u wel spijten, maar ik ben beëdigd. En dit is de allerlaatste keer dat ik hier kom. Ik zeg u voorgoed vaarwel. U bestaat niet meer voor mij. Gefeliciteerd. U feliciteert mij? Ik kan uw hand niet aannemen. Niet van iemand die me mijn hele leven heeft tegengewerkt. Of meegewerkt. Of meegewerkt. Het slachtoffer feliciteert u. Hij zegt gefeliciteerd. Reikt u de hand, die neemt u aan en vervolgens vertrekt u weer. Moet wel een heel warme handdruk geweest zijn. Weg naar beneden. Bent u van de trap gevallen, gestruikeld? Hebt u dit al eens eerder gezien? Herkent u het niet? Het is anders een schitterend mes. Maar lang niet zo mooi als dit hier. Pak het eens vast. Doe maar. Vastpakken! Au! Herkent u het gevoel? Ah! Herkent u het? Laat een dokter komen. U wilt iets drinken? En iets te eten misschien? Voor mij ook graag.
Meneer Jacob Willem Catadreuze. Spreek ik dat goed uit, Catadreuze? U staat onder verdenking van moord dan wel doodslag op de gerechtsdeurwaarder Arend Barend Dreverhaven. Die naam klinkt als naderend onweer. Hm? U geeft toe vanmiddag Dreverhaven op zijn kantoor te hebben bezocht, maar u ontkent dat daar verder iets bijzonders is voorgevallen. Maar misschien kunt u ons eerst eens vertellen welke relatie u had met de heer Dreverhaven. Meneer Catadreuze? Dreverhaven. Een naam die al een legende was, lang voordat ik hem voor het eerst hoorde. Het zal niet lang meer duren, meneer. Misschien vanavond al. God beware u, meneer. U bent ook goed. Vuile schoft. Vuile, vieze, gore rotschoft. Laat me los. Laat me los. Rotzaak. Dreverhaven. Gerechtsdeurwaarder. De wet zonder mededogen. De beul der armen. De reputatie van Dreverhaven is mij bekend. Maar wat was uw relatie met hem, meneer Catadreuze? U hebt zaken met hem gedaan? U hebt voor hem gewerkt? Hij heeft voor u gewerkt? Wanneer hebt u Dreverhaven voor het eerst ontmoet? Thuis. Thuis had hij een huishoudster. Jacoba. Kortweg Joba. Een jonge, stugge vrouw die zelden een woord sprak. Maar dat stoorde hem niet. Zelf zei hij ook nooit veel. Ze was net een jaar bij hem in dienst, toen ze op een avond... Het was een eenmalig voorval en er veranderde niets tussen hen. Maar na 6 weken verbrak ze de stilte. Ik ben in positie. Zo? Ik ga weg. De vader is verplicht tot onderhoud van het kind. Je laat hem toch wel betalen? Nee. Heb je hem geschreven? Nee. Maar u gaat hem toch wel schrijven? Dreverhaven is uw vader. Ik heet naar mijn moeder. U bedoelt, Dreverhaven wilde zijn verantwoordelijkheid niet nemen? Nee, dat was het niet. Na de bevalling gingen we op kamers. In Oost. Ver van hem vandaan.
verhuisd naar Oost. Ze huurt een kamer in de Zeilstraat. Op nummer 142 voor 7 gulden in de week. Ze verdient in de huishouding bij 3 gezinnen in de Schilderswijk en bij een dokter op de Handelskade. En het kind? Heeft het een naam? Jacob. Jacob Willem. Dreverhavens boodschap bestond uit 3 woorden. Het aanzoek werd begeleid door een postwissel met een passend bedrag. Retourafzender. Dreverhaven nam het geld weer terug. Om het haar een maand later weer toe te zenden. Waarop zij het weer terugstuurde. En hij het de volgende maand opnieuw liet bezorgen. Retourafzender. Het duel met de postwissels duurde meer dan een jaar. U wilt misschien even binnenkomen. Nu het geld 13 keer heen en weer was gereisd, besloot ze dat het tijd was om hem te schrijven. Dressoir en linnenkast 37,50. 40 gulden. Dressoir en linnenkast 40 gulden. 42 gulden 50. 42 gulden 50. Dressoir en linnenkast 42 gulden 50. 42 gulden 50. Eenmaal. 42 gulden 50. Andermaal. Eenmaal. Andermaal. En dan 117, die van zijn stoelen 22 gulden. Je moeder is een hoer. Het was niet de eerste keer dat de afwezigheid van mijn vader ter sprake kwam. Maar telkens als ik vroeg wie of waar hij was, antwoordde zij stevast hetzelfde. We hebben niks van hem nodig. We hebben niks van hem nodig. Daarna zweeg ze. Als altijd. Dag, ik ben van hier tegenover. Als het niet ongelegen komt. Mijn vrouw is gestorven. Die is overleden. En nu heb ik gedacht, zo puur en alleen van zien dan, dat u misschien zou willen weten dat ik een vrije partij ben. U hoeft natuurlijk niet meteen te beslissen. Ik zal over uw voorstel nadenken. Mijn moeder twijfelde. Maar het leek mij een goed idee als ze met deze man zou trouwen. Helaas zouden we door mijn eigen schuld al snel uit zijn buurt verdwijnen. Je moeder is een hoer.
Nog diezelfde dag besloot mijn moeder haar koffers te pakken en een ander onderkomen voor ons te zoeken. De hele avond had ze nog niks tegen me gezegd. Maar ik wist dat ik haar groot verdriet had gedaan. Omdat ik tijdens het gevecht de controle over mezelf volledig was kwijtgeraakt. Ik nam me plechtig voor me in de toekomst onder alle denkbare omstandigheden te beheersen. Dat is een mooi voornemen, meneer Katterdreuven. Maar hebt u zich daar vanmiddag aan gehouden? Ja. Daar heeft Dreverhaven anders weinig van gemerkt. Dat zijn uw woorden. Hoe dan ook. U hebt Dreverhaven vanmiddag ontmoet. En ik neem aan dat dat niet de eerste keer was. Nee. Door de verhuizing kwamen we dichter bij hem in de buurt te wonen. Bij de haven. Mijn moeder kocht er een naaimachine om daar voortaan onze huur mee te verdienen. En voor mij wachtte er in het nieuwe huis iets dat later een grote rol zou spelen. De boeken waren geschreven in een vreemde taal. En toen bleek dat de vorige bewoners naar het buitenland waren vertrokken, mocht ik ze houden. Vanaf nu zou het een stuk makkelijker worden mijn tijd met haar in stilte door te brengen. Dagenlang bestudeerde ik de meest schitterende afbeeldingen. En al snel bleken de vreemde woorden minder ondergrondelijk dan ik gedacht had. Olifant. Olifant? Mijn moeders eeuwige zwijgen had me aanvankelijk doen denken dat ze mijn aanwezigheid slecht kon verdragen. Pas later begreep ik dat mijn karakter botste met het hare. Onze omgang was stroef en zou altijd stroef blijven. Omdat wij elkaars tegenpolen waren. Jacob. Jopa! Kom. Jacob. Jacob.
staat de jongen voor de deur. Die zoekt zijn vader. Naam? Jansen. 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 Naam? De weer. Maas. Verkerk. Treverhaven. Treverhaven op de Zuidkade nummer 11. Spijt me, maar ik heb deze jongen nooit eerder gezien. We hebben niets van hem nodig. Wacht. Vanaf dat moment besloot ik Dreverhaven verder met rust te laten. Dat kan ik begrijpen. Wilt u roken? Dank u wel. En hoe ging het toen verder met u? U bent advocaat. Dus op een zeker moment bent u gaan studeren. Na school liet mijn moeder me geen vak leren. Er was geen geld en ik moest het zelf verder maar uitzoeken. Ik rolde van het ene baantje in het andere. Zwavel, Huizing, Kerk, Kapta Dreuven. Het spijt me, volgende maand nieuw aanmelden, je kunt gaan.
Het werk was meestal tijdelijk en na een ontslag volgde stevast een paar weken zonder. Die tijd vulde ik met het lezen in mijn encyclopedie. Die liep slechts tot de letter T, maar dat kon me weinig schelen. Met behulp van een woordenboek wist ik steeds meer woorden te ontcijferen en sloeg ik de kennis blad voor blad in me op. Maar ondertussen begonnen mijn moeder en ik elkaar steeds meer op de zenuwen te werken. Ik wilde bij haar weg om mijn eigen geld te verdienen en zij liet merken dat ze daar precies hetzelfde over dacht. Het is klein, maar niet vochtig en goed verwarmd. Mijn zoon verhuist naar de achterkamer. En wat moet dat kosten, mevrouw? 7 gulden kost een inwoning. Als u rookt, heb ik dat liever niet in de kamer. Jan Maan. Jan Maan was een communist. Een machinebankwerker. Die bij ons kwam wonen nadat hij ruzie had gekregen met zijn ouders. Over zijn verloofde. Trudy. Leren kennen in een lunchroom op de Waalkade. Zeg mijn moeder lunchroom. Die leeft van fooie Jan, dat kan nooit wat wezen. 4 weken later zou de verloving uitraken. Maar Jan Maan zou altijd bij ons blijven. Ik keek vanochtend naar buiten en ik dacht... de zomer die laat hem wel even op zich wachten, mevrouw. Ik dacht, het zit er voorlopig nog niet in. Nee, dat kan wel even duren. Niks van aantrekken. Die zegt nooit wat. Ik dacht dat er iets was tussen jullie. Ik denk dat ze vindt dat ik er eens tussenuit moet. Werk zoeken. Op eigen benen staan. Vooruitkomen in de maatschappij. In deze maatschappij is het anders niet de bedoeling dat jij vooruit komt. En dat gaan jullie veranderen. De partij groeit. We worden steeds groter. Dat is de werkeloosheid. Aan het eind van deze eeuw is iedereen communist. Dus je hebt ondertussen nog wel even tijd om met mij ergens naartoe te gaan. Goedemiddag, heer. Wij komen voor de advertentie. U heeft een zaak te koop. Daar staat u in, meneer. Kattendreuven. Meijer, Lucas Meijer. Moet dat kosten, meneer Meijer? 900. 200 voor de voorraad. En 700 voor de klanten. Dag. Ik heb er natuurlijk helemaal geen kijk op. Maar 700 voor de klanten. Volgens mij komt hier helemaal nooit niemand. Ik denk dat ik er wel wat in zie. Zie jij klanten dan? Het is nog vroeg en het is slecht weer. Het gaat zo regenen. En het geld? Wie betaalt dat? Hoeveel? 900. 900 gulden. Ik neem aan dat u over voldoende onderpand beschikt. Heeft u een onderpand? U heeft geen onderpand. Ik geloof niet dat wij zaken met u kunnen doen. Spijt ons bijzonder. Goedemiddag. Ik vroeg mij af of het misschien... Ja. Hoeveel? Ik heb vandaag 900 gulden geleend bij de Maatschappij voor Volkskrediet. Om een sigarenzaak over te nemen in de Bloemenbuurt. Ik ga het huis uit. U kon wel eens wat zeggen? Je doet maar. Je doet maar. Je gaat nog heel raar staan kijken. Heel raar. Het is anders weer knap stil hier. Het is nog vroeg. Oh ja. Het gaat zo regenen zeker. Daar zou u best eens gelijk in kunnen hebben. Kijkt u eens. Als er nou nog eens wat is, dan weet u mij altijd te vinden.
Het allerbeste, heren. Het allerbeste. En die wordt bedankt. Nou, kijk eens. Sterkte ermee. Oh ja, zeg maar tegen moeder dat ze zich geen zorgen hoeft te maken. Savoy Hill Dancehall Orchestra, 2LO London, a station of the British Broadcasting Company, is closing down. We wish you a very good night. Good night. Kom voor meneer Meijer, het is dringend. Meijer! Meneer Lucas Meijer? Ja, en wat moet je van me? Hey! Hey! Terug bij mijn moeder realiseerde ik me dat ik eigenlijk nooit een eigen zaak had willen hebben. Laat staan een sigarenzaak. Het was alleen maar een poging geweest om aan haar te ontsnappen. Maar de zaak zou ernstige gevolgen krijgen. Geachte heer, aangezien ik u heden niet thuis trof, deel ik u middels dit schrijven mede dat voor uw persoon faillissement is aangevraagd. Sodemieter. Faillissement is aangevraagd door de Maatschappij voor Volkskrediet. Die bank. Van uw persoonlijke bezit is heden inventaris opgemaakt. Mijn boeken! Ik verzoek u vriendelijk om u morgenmiddag 3 uur te mijn kantoren te vervoegen met een overzicht van uw boekhouding, uw bankschuld, uw huurschuld, alsmede een lijst van al die overige schuldeisers. Hoogachtend, meester J.A. de Gankelaar, curator. Goedemiddag, u heeft een afspraak? Ja, kom voor meester de Gankelaar. Ben ik Katdreuven? Ben ik Katdreuven voor meester de Gankelaar?
Komt u mee? Jacob. En? Overmorgen terugkomen. Ik heb ze alles verteld. Van de zaak, de bank, alles. En ik moet overmorgen terugkomen. Ja, van de kale kip kun je niet plukken, toch? Luister, die twee daar die gaan over het magazijn. Er komt de plek vrij. Ik heb gezegd dat je ervaring hebt. Is niet zo, weten zij ook. Ze moeten alleen even zien dat je niet dom bent. Ja, maar wacht even. Ik heb werk. Ik krijg werk. Ik krijg werk op dat kantoor. Wat voor kantoor? Dat advocatenkantoor. Ik ga daar werken. Je hebt er om werk gevraagd? Nee, ik ga er om werk vragen. Overmorgen. Ik ga daar werken. Op een advocatenkantoor? Ja. Er werken advocaten. Ja? Hoe weet je dat? Ik weet het zeker. Ik ga naar huis. Ik moet nadenken. Jacob! Jacob! Uw bezittingen zijn getaxeerd op 15 gulden. Dat is de geschatte waarde van uw boeken en het is, naar ik begrijp, alles wat u bezit. Op 15 gulden kan geen enkel faillissement drijven. Het zou de kosten niet eens dekken, bij lange na niet. Dus ik heb besloten om de rechtbank voor te stellen uw faillissement op te heffen bij gebrek aan baten. Ik neem aan dat u daar geen bezwaar tegen heeft. U bedoelt dat... Ik bedoel dat ik de rechtbank zal vragen uw faillissement op te heffen. Schikt u dat? Mooi. Meneer, als het u niet ongelegen komt, dan wilde ik u nog wat vragen. En wat gaat u nu doen? Wat zijn uw verdere toekomstplannen? Ik zoek al geruime tijd geschikt werk op... Werk, afschuwelijk. Op een kantoor. Dat is nog veel erger. Kan ik u absoluut niet aanraden. Ik dacht aan een kantoor als dit. Niet doen hoor. Saai. Zelf zou ik natuurlijk wel een assistent kunnen gebruiken, maar... Meent u dat? Meneer Kaderdreuven, het was mij een waar genoegen. Laat ik u niet langer ophouden. U vraagt zich natuurlijk af wat mijn kwalificaties zijn. Wat dan? Ik wil niet arrogant lijken, maar ik weet meer dan u misschien van iemand van mijn stand zou vermoeden. U bedoelt uw boeken? Uw encyclopedie? Die is misschien wat gedateerd en ook niet volledig. De delen lopen slechts tot thee, maar... Tot thee? Dat betekent dat u net niet kunt typen, maar wel boekhouden en stenograferen wellicht. Er zullen uiteraard nog dingen zijn die ik moet leren, Maar wat zijn nou precies uw capaciteiten, meneer Kaderdreuven? U bent gedreven, dat spreekt, maar wat kunt u nog meer? Meneer de Gankelaar, of u even kunt komen, er wacht beneden een cliënt van meneer Stroomkoning. Meneer F. uit E. Ik kom eraan. Meneer Kaderdreuven. Ik moet toegeven dat u erin geslaagd bent mij te fascineren, maar ik vrees dat u me niet heeft kunnen overtuigen. Als u mij nu wilt excuseren, u weet de weg. Mr. Forrester, what a surprise! Now, Ankara, what on earth is going on? Mr. Strongconing was supposed to meet me at the station, completely failed to turn up, and apparently now he can't be found here either. Ja, daar moet een passende verklaring voor zijn natuurlijk, mevrouw Septulo. Ja, meneer de Gankelaar. Meneer Stroomkoning heeft zich waarschijnlijk vergist en is een uur later naar de trein gegaan. We proberen nu het station te bereiken en ik bel ondertussen... Juist, ja. Wat? Excuse me, sir. It seems that the gentleman who was going to meet you at the railway station was mistaken. And was led to believe that he was to meet you at a later hour. As we speak, the staff are doing the utmost to reach him, either at the railway station or at his home. I see, and who might you be? Meneer Gankelaar, meneer Stroomkoning heeft zojuist van huis laten bellen. Hij is al onderweg hier naartoe. Sir, we've just been informed that Meester Stroomkoning is on his way. And should be here any minute now. Zeg, jongeman, wat staat u hier in godsnaam te doen? Wie bent u en wat doet u hier? Jeffrey, I'm terribly sorry for the mistake. I'm very sorry. All right, Aunt, all right. I really don't mind. But tell me, who is this eloquent young man here? I don't think I've met him before, have I? I'm sorry, sir. Mr. Kaderdreuven here is here to look for a job. Hij solliciteert naar een baan als mijn persoonlijke klerk, meneer. A clerk, did you say? Well, the young man certainly does speak English very well, doesn't he? Now, come on, Jeffrey. You must tell me all about your trip. Meneer, om u de waarheid te zeggen, ik geloof dat we wel kunnen gebruiken. En moet dat nu? Meneer, mag ik daar misschien even iets over zeggen als u mij toestaat? Sterker nog, ik denk dat hij beslist de moeite waard is. Nou, 60 gulden per maand, maar geen cent meer. Come on, Jeffrey. Meneer! Gefeliciteerd.
Mijn moeder had nog geen woord over mijn vertrek gezegd. Niks. Zelfs geen, je doet maar. Hé, je komt er nog wel een keer langs? En anders weet je me altijd te vinden. Ik nam me voor om er geen seconde druk over te maken. Ik had een kamer kunnen huren in de woning van de conciërge, boven het kantoor. Ik was vrij en we waren eindelijk van elkaar verlost. U wordt bedankt. Als u nog iets nodig heeft, dan laat u dat weten. Jacob Willem. Hierbij 2 nieuwe overhemden. Wees er zuinig op. Over 5 dagen zou mijn werk beginnen. 'S Avonds en 's nachts leerde ik mezelf typen in het kantoor. En overdag oefende ik stenografie op mijn kamer. Meneer Caradreuve, meneer van Sipculo, meester Carlion, meester Rustenburger, meneer van Vandenborn achter, meester Sprengers, daarvoor achter de gebroeders Burgijk en natuurlijk meneer Rentestein. Mag ik ook aan u voorstellen, onze nieuwste versterker? Die hoeft niet meer voorgesteld te worden. Die heeft al een voorstelling gegeven bij zijn sollicitatie. Ik hoop, meneer, dat ons een dergelijk theater in de toekomst bespaard zal blijven. En nodig ik u alsnog van harte uit om tot een voor alle betrokken partijen bevredigende oplossing te komen, hoogachtend, enzovoort, enzovoort. Wat doet u? Ik tel het aantal lettergrepen, meneer, per minuut. Ja, het kan nog stukken sneller, hè? Ik denk van wel, ja. U denkt van wel. Realiseert u zich ook wat de consequenties zijn? Als u steeds sneller werkt, dan zal er uiteindelijk een dag komen dat ook ik sneller zal moeten werken. Meneer, het is absoluut niet mijn bedoeling om u op te jagen, meneer. Ah, meneer de George, u komt als geroepen. Ik kan mijn nieuwe stenografist hier niet meer bijbenen en stel voor dat u het onmiddellijk van hem overneemt. Kent u elkaar? Aangenaam. Meneer Caradreuve, meneer de George, secretaresse van meneer Stroomkoning. U hoeft niet zo benauwd te kijken, ze is alleen hier om een dictaat in het Frans op te nemen. U spreekt niet ook nog eens toevallig Frans naar ik aan, hè? Nee. Dat is een hele opluchting. Stel voor dat u beneden een machine vindt en de dictator van vanochtend uittikt. Haast u niet. Wat een prachtig exemplaar, hè? Ik wist dat ik mijn bestemming had gevonden. Hier, op deze plek, in dit kantoor, zou de hele wereld voor me opengaan. En er was niemand die mij nog kon tegenhouden. Oh, meneer Caradreuve, wat een ontzettende rotstreek vanmiddag van meneer Rentestein. U moet het zich maar niet aantrekken, hoor. Niemand. Ook meneer Rentestein niet. Juffrouw Sipculo, die meneer die zojuist bij meneer Rentestein is binnengegaan. Wat doet hij daar? Deurwaarde Dreverhaven, kent u die niet? Werkt hij hier dan? Nee, zeg godzijdank niet. Die bloedhond die komt hier alleen voor Rentestein. Of als we een deurwaarde nodig hebben natuurlijk. Wat zegt u? Als we een deurwaarde nodig hebben. Faillissement J.W. Caradreuve. Boeken merendeels in slechte staat. Encyclopedie incompleet, waarde 15. Hij is bij ons thuis geweest. Goedemiddag, mijn naam is de Gankelaar, curator. Ik kom voor meneer Jacob Willem Caradreuve. Waar is het?
Een faillissement is aangevraagd door de Maatschappij voor Volkskrediet. Hij heeft april 1923 900 gulden geleend van de Maatschappij voor Volkskrediet. Het is nu september en het is u waarschijnlijk bekend dat zijn sigarenhandel niet bijzonder succesvol is geweest. Bij gebrek aan inkomen heeft hij thans ook nog vanzelfsprekend huurschuld. Thans genoodzaakt is de waarde van uw zoons bezittingen vast te stellen. Zou ik zelf misschien ook even een kijkje mogen nemen? Ach, ik zie dat de heer Drevenhaven al klaar is. Meneer Drevenhaven, tot ziens. Meneer Katterdreuven, komt u even mee. Geachte heer, hierbij delen wij u mede dat voor u door de Maatschappij voor Volkskrediet wederom faillissement is aangevraagd. Wij verzoeken u om de eerstvolgende woensdagochtend 9 uur voor de rechtbank te verschijnen. Hoogachtend, meester Schuwacht. Stom dat wij niet eerder aan gedacht hebben. Van een kale kip valt niet te plukken. Maar de kip heeft nieuwe veren gekregen. Ze gaan je salaris inpikken tenzij we iets kunnen regelen met Schuwacht. Maar dat zal Drevenhaven nooit toestaan. Drevenhaven? Wat heeft hij ermee te maken? Daar heb je dat geld toch van geleend voor die zaak. De Maatschappij voor Volkskrediet, dat is Drevenhaven. Wist je dat niet? Jongen, de halve stad weet dat. Daar zijn we nog niet zo snel vanaf, hoor. Ben zo terug. Die bank die is van hem. Die bank is van hem. Ik heb dat geld geleend van hem. Wordt failliet verklaard door hem. Nou? Schuld is schuld. Waarom heeft u niks gezegd toen u hier was? Waarom zeg jij nooit wat? Ik ben een uurtje weg. Zie ik je straks nog? Ik ga mee. Waarom ga je er niet naartoe? Waar naartoe? Naar hem? Heb ik alles gedaan. Dat was geen goed idee. Dus jij doet niks? Jawel, ik ga failliet. Dan ga ik mijn baan verliezen en dan ga ik nou eens flink op drinken. Vanmiddag zijn de eerste schoten gelost. En vanavond dreigt de situatie verder te escaleren. Gaan wij machteloos toezien hoe onze kameraden daar afgeranseld worden, uit hun huizen gesleept en in het gevangen getrapt? Of gaan wij vanavond nog naar de Ruigbroekstraat om de vijand te tonen dat we niet bang voor hem zijn. Om hem recht in de ogen te kijken en voor onze zaak te vechten! Jacob Willem, kom je de schuld betalen? Heeft zij gestuurd? Nee, dat is niks voor haar. Waarom doet u dit?
Dit? Dit, ja, tegen mij, tegen haar. Waarom? Je komt niet om zaken te doen? Nee, ik kom hier om te zeggen... Ik kom hier om te zeggen dat ik niet bang voor u ben. Mooi, dan zie ik je morgen op de rechtbank. Ik wil weten waarom je dit doet. Goed. We gaan een regeling treffen. Ik stel voor een afbetaling in 36 termijnen op dezelfde voorwaarden als de oorspronkelijke lening. Dit is een eenmalig aanbod. Ja, maar daar vraag ik niet om. Als het je niet bevalt. Dan niet. Breng hem maar naar huis, dan kan hij eens rustig over mijn voorstel nadenken. Ik heb niks van u nodig. Helemaal niks. Dan maar failliet. Deurwaarder Dreverhaven met een bevel tot ontruiming in de Ruigbroekstraat. Deurwaarder Dreverhaven met een bevel tot ontruiming. Vanavond, dat geloof je toch zelf niet? Dit is zelfmoord. Kom over een week nog maar eens terug. Dreverhaven. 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 Dreverhaven.
Bij het uitspreken van mijn faillissement liet Dreverhaven zich nergens zien. Zijn zaken werden behartigd door meester Schuwacht. Een zekere De Wever werd benoemd tot curator. 12, 13, 14, 15 gulden van uw salaris. Weet u zeker dat u dat iedere maand kunt missen? Des te eerder zal de schuld afbetaald zijn. En u hebt elders geen andere bezittingen? Nee. Meneer De Wever, mag ik u een ogenblik onder 4 ogen spreken? Meneer De Wever. Die boeken, ik zou het erg op prijs stellen als we zouden kunnen voorkomen dat die op welke wijze dan ook voor verbeursverklaringen in aanmerking zouden komen. De geschatte waarde is 15 gulden. Wat stelt u voor? Dan staat die jongen dus bij u in het krijt. Op basis van mijn huidige loon zou mijn faillissement zeker 1,5 jaar gaan duren. Het werd een ellendige tijd. Met slechts 1 lichtpuntje. Goedenavond. Goedenavond, juffrouw. U moet niet al te hard werken. U ziet er niet al te best uit. Het is wel goed als u studeert, maar u moet maat houden. Hoe weet u dat ik studeer? Dat weten we hier toch allemaal? U leest boeken. Ja, dat klopt. Ik heb daar nu alleen weinig tijd voor. Waar bent u mee bezig? Pleitnota. En u? Ik vertaal een contract voor meneer Stroomkoning. In het Frans? Ja, is uw kamer naar genoegen? Jawel. Ik ben er best tevreden mee. Mag ik hem eens zien? Niet nu hoor, straks als we klaar zijn. Die hing er al. Ik kan dit niet open. Oh, eerlijk gezegd. Nog nooit geprobeerd. Een eigen dakterras. U woont hier niet slecht. En u? Waar woont u? Ik woon nog thuis bij mijn ouders. In Zuid. Kent u de Groene Zoom? Ik heb ook lang bij mijn moeder gewoond. Maar nu wil ik op mezelf. Heeft u nog meer familie? Ik heet naar mijn moeder. Ik ben haar enige kind. Dat wil zeggen, ze heeft nog iemand op kamers en een vriend van me. Die ziet ze ook een beetje als haar zoon. Het is een communist. We hebben daar pittige discussies over. Wie? U en hij of u en uw moeder? Hij en ik. Mijn moeder zegt nooit zoveel. Het is heel goed als mensen stil met elkaar kunnen zijn. Heeft u geen hoogtevrees? Het is al laat. Op 1 februari 1924 was mijn schuld afbetaald. En ik nam mijn moeder en Jan Maan mee uit om het te vieren. Ik was van Dreverhaven af, maar ik voelde me allerminst tevreden. Complete bedrag. Inclusief rente, inclusief kosten, volledig en stipt ingelost in 12 gelijke termijnen. Uitzonderlijk. Uitzonderlijk. Daar drink ik op. Op jou, Jacob Willem. Omdat jij uitzonderlijk bent.
Morgenochtend, om 8 uur precies, wordt uw woning ontruimd. In naam der wet. Daar heb je het recht niet toe! Daar heb je het recht niet toe! Vuile schoof! Ik wil opnieuw een lening bij je afsluiten. Want ik heb geld nodig. Hoeveel? 2000 gulden. Morgenochtend om 9 uur op de bank. U wilde opnieuw een lening afsluiten? U was eindelijk van hem af. U was vrij. U hoefde nooit meer iets met hem te maken te hebben. En vervolgens gaat u naar hem toe en begint u weer van voren af aan. Ik wilde hem uitdagen. Ik wilde van hem winnen. Meneer, dit is een advocaat voor u. En de lijkschouwer wil u even spreken. Meneer Katadreuven, die strijdbare aard, die heeft u van uw moeder, wist u dat? Ja. Die bevalling van haar, dat was ook zo'n gevecht. Ik herinner me dat ze deed aan een merkwaardige casus van contractio. Alsof ze met al geweld wilde tegenhouden. U zegt dat u Dreverhaven opnieuw benaderde omdat u van hem wilde winnen. Dat kan ik begrijpen. Maar hebt u enig idee waarom Dreverhaven op uw voorstel inging? Dreverhaven hoefde niet te winnen. Die had al gewonnen. Al meerdere malen. Dus wat denkt u dat Dreverhaven wilde? Ik dacht eerst dat het puur zakelijk was. De volgende ochtend leende hij me het hele bedrag in 1 keer. De rente viel mee. 8%. Maar er was 1 uitdrukkelijke voorwaarde. U begrijpt dat meneer Drevenhaven deze lening op ieder gewenst moment terug kan vorderen. U bedoelt dat wij morgen of volgende maand of over 3 jaar op elk willekeurig moment het hele bedrag onmiddellijk terug kunnen eisen, of u dat nou uitkomt of niet. Akkoord. Weet u dat heel zeker? De vertrag? Dat is het contract. De handtekening? De Unterschreibung? Die Unterschrift. Die Unterschrift. Ondanks Dreverhavens voorwaarden voelde ik me zeker van mijn zaak. Met zijn geld nam ik privélessen en 2 jaar lang besteed ik ongehinderd al mijn tijd aan de studie. Het is niet de waarheid die telt. Voor de wet telt niet de waarheid. Maar het bewijs. Maar dat wat bewezen kan worden. Veritas. Veritatis, veritati, veritatum. Vous passerez votre examen très prochainement, jeune homme. Le plus tôt est le mieux, madame. Le plus tôt sera le mieux. Au revoir. À bientôt, madame. Bonsoir, mademoiselle. Bonsoir, madame. Monsieur. Juffrouw de George, ik zie dat u weggaat, maar ik vroeg mij af of u misschien een moment zou hebben om mij de bibliotheek van meneer Stroomkoning te laten zien. Gaat uw gang. Dat is mooi. Daar zit u. U mag wel even binnenlopen. Ik heb vanaf morgen vakantie. Tot eind juli blijf ik weg. Dat zult u wel prettig vinden.
Ik weet het niet. Het vooruitzicht om de hele dag thuis te zitten. Ik werk hier graag. Ik ben hier graag. Ja, ik ook. Weet u, ik zou u eigenlijk wel iets willen vertellen. Ik weet alleen niet of het verstandig is. Misschien vindt u mij belachelijk. Maar toen ik hier voor het eerst kwam en buiten het kantoor voor het eerst zag, toen schitterde de zon in mijn ogen. En toen zag ik mijn eigen naam op de gevel. Tussen die van meester Carleon en meester Rustenburg. Dat is toch heel merkwaardig. Juffrouw de George, zo laat nog aan het werk. Meneer Katadreuven wilde de bibliotheek eens zien. Dat is natuurlijk uitstekend. Maar ik wilde hier zo gaan afsluiten. Laat u zich dan niet weerhouden, we zijn hier klaar. Meneer Katadreuven, nog een prettige avond. Meneer Rentstein? Meneer Rentstein? Meneer Katadreuven? Meneer Katadreuven? U werkt nu al enige tijd bij ons. En het is mij opgevallen dat uw oorspronkelijke ambitie nog niet aan kracht heeft ingeboet. Sterker nog, ik begrijp van meester de Gankelaar dat uw studie bijzonder voortvarend verloopt. Oh, meester de Gankelaar overschat me wel eens, denk ik. Ik geloof dat u nauwelijks te overschatten bent, meneer. Maar ik voel het als mijn plicht u erop te wijzen dat er voor mensen van uw komaf weliswaar mogelijkheden liggen op dit kantoor, maar dat die niet geheel onbegrensd zijn, begrijpt u? Ik begrijp het. En ik stel het bijzonder op prijs dat u de moeite neemt om mij daarop te attenderen, meneer Rentstein. Geen dank. Ik neem aan dat u uit eigen ervaring spreekt. Gee, but I'm blue and so lonely. I don't know what to do. De ontmoeting met juffrouw de George. Haar reactie op mijn visioen. Zij hield me een aantal nachten uit mijn slaap. En ze speelde nog steeds in mijn gedachten toen Jan Maan mij 3 weken later aan zijn nieuwe verloofde voorstelde. Still I can't keep from dreaming dreams of you. That's all I do. Just dream. Helemaal niet waar? En je zou hem vergeten te eten te geven, want ze vergeet altijd alles. Nou, moet hem horen zeg. Lelijke steenkaap. Temperament, hè? Ja, Kobi. Leren kennen in het warenhuis op de Lange Dreef. Vonden mijn ouders maar niks. Trekt de hele dag allerlei slag volk langs Jan, dat kan nooit wat wezen. Zegt mijn moeder. Kobi. 2 weken later zou ze er vandoor gaan met een ander. Meneer Katadreuven! Meneer Katadreuven! Ik weet wat u denkt. Dat het een enorm toeval is dat wij elkaar hier treffen, maar toeval bestaat niet. Toeval bestaat niet? Wie zegt dat? Ik? Maar er zijn vastgeleerde theorieën over. Ik sta daar. Heeft u al gezwommen? Nee, nog niet. Ik ben er net. U? Vanochtend heel even. Maar als u er zo meteen induikt, dan zwem ik graag nog eens met u mee. Tenzij dat ongelegen komt natuurlijk. Nee, helemaal niet. Het is alleen... U kunt toch wel zwemmen? Ik heb geen badpak bij me. Alleen maar boeken. U komt hier Ik kom hier eigenlijk alleen maar om te studeren. Ja. Ik had het kunnen weten. Maar misschien wilt u een wandeling maken. Een wandeling? Heeft u daar wel tijd voor dan? Ja? Ja. Lorna? Hallo? Al omgekleed. Ja. En wie is dit hier? Dit hier is iemand van kantoor. Ah, Van Rijn is de naam. Katadreuf. Juist. Een sigaret? Ja, vriendelijk bedankt. Lorna, jij? Nee, dank je. Verrukkelijk hier, niet? Lorna. Dat was de eerste keer dat ik haar voornaam hoorde. Die vent noemde haar Lorna. Vrienden van u? Vrolijke kwanten. Ja, ik geloof dat ik maar eens moet gaan kijken wat er aan de hand is. Er is nog genoeg kennis te maken, meneer. Van Rijn, insgelijks.
Merkwaardige vent, zeg. Wie zijn dat? Mensen van kantoor? Ik ga naar huis. Hè? Nou al, we zijn er net. Spijt me, ik heb echt barstende koppijn. Jacob! Van Rijn. Jacob! Ze had het nooit over een meneer Van Rijn gehad. Nooit. Ze was ook nog nooit door een meneer Van Rijn gehaald of gebracht. Meneer Katterdreuven? Meneer Katterdreuven? Meneer Katterdreuven? Het spijt me dat ik u moet lastigvallen, maar meneer Stroomkoning wenst u dringend te spreken. Hij verwacht u over een half uur. Dit is een groot schandaal! U bent nog niet van mij af! Meneer Katterdreuven, ik weet niet of het u ter oor is gekomen dat er de laatste maand op kantoor sprake is geweest van enkele kastekorten. In verband daarmee heb ik zojuist meneer Rentestein van zijn functie ontheven. Ik neem aan dat u daar niet rouwig om bent. Ik in ieder geval niet. Weet u zeker dat u niets wilt eten? Nee, dank u wel. In dat geval zal ik meteen ter zake komen en u een voorstel doen. Meneer Stroomkoning benoemde mij tot zijn nieuwe kantoorchef. Maar we waren nog niet van Rentestein af. Meneer Katterdreuven, allereerst mijn felicitaties met uw welverdiende promotie. Ten tweede, Brevenhaven wil zijn geld terug. Onmiddellijk. Het hele bedrag. Binnen 3 dagen. Nu? En ik zit vlak voor mijn examen. Hij wil je failliet. Er is al een aanvraag onderweg naar de rechtbank. Maar dat kan niet. Dat kan helemaal niet. De vorige keer had ik een schuld bij de bank, plus een huurschuld. En nu heb ik maar 1 schuldeiser. Wie maar 1 schuld heeft, die kan niet failliet. Dat is juist, maar dan weet Brevenhaven toch ook? Nou in? Hij bluft. Ik heb maar 1 schuld en dat is bij hem. Bij niemand anders. Als jij failliet gaat, kan Stroomkoning je onmogelijk houden. Niet nu je zijn kantoorchef geworden bent, dan verlies je alles wat je hebt. Brevenhaven heeft geen poot om op te staan. Ik ga mee als je advocaat. Dat is heel erg vriendelijk van u, maar dat is absoluut niet nodig. De maatschappij voor volkskrediet versus Jacob Willem Katterdreuven. Ik zie dat u bijgestaan wordt door meester de Gankelaar. Jazeker, meneer de president. Mooi. Het gaat hier om een schuld. Het gaat hier om een schuld bij de maatschappij voor volkskrediet. Wordt deze schuld door geregistreerden erkend? Jazeker, meneer de president. En heeft geregistreerde nog meer schulden? Nee, meneer de president. Ik heb slechts 1 enkele schuld. Excuseer, meneer de president. Mijn cliënt heeft verder geen andere schuld. Is dat juist, meneer Schuwacht? Dat is onjuist, meneer de president. Dan bent u verkeerd ingelicht, meneer. Meneer de Gankelaar. Meneer de president, laat ik allereerst opmerken dat geregistreerde eerder failliet is geweest. Een faillissement dat weliswaar is geëindigd met integrale betaling, maar sindsdien heeft geregistreerde opnieuw schulden gemaakt. Dat is niet waar, meneer de president. Meneer de Gankelaar, als uw cliënt nog 1 keer onderbreekt, laat ik hem verwijderen. Dat zal niet nodig zijn, meneer de president. Ik heb mijn inlichtingen uit de beste bron, meneer Katterdreuven. Op de uitdelingslijst van uw vorige faillissement komt een postje voor onder de activa onderhandse verkoop boeken 15 gulden. Die 15 gulden heeft meneer de Gankelaar destijds betaald om publieke verkoop van de boeken te voorkomen. Meneer de president. Maar de geregistreerde is nog steeds in het bezit van de boeken, dus komt het erop neer. Meneer de president. Dat meneer de Gankelaar schuldeiser is geworden voor een bedrag van 15 gulden dat nog niet is afbetaald. Meneer de president, als u me toestaat, wil ik verzoeken om een korte schorsing. Een korte schorsing, alstublieft. Het spijt me, Schuwacht heeft gelijk. Ik heb toen inderdaad jouw boeken gekocht om te voorkomen dat er beslag op werd gelegd. Maar er is niks aan de hand. Ik schenk jou die 15 gulden gewoon. Nee, begrijp ik niet. Ik schenk je die 15 gulden en dan is de hele zaak alsnog van de baan. Nee, dat kan ik onmogelijk aannemen. Pardon? Brevenhaven heeft gewonnen. Ik had het nooit tegen hem op moeten nemen. Ben jij helemaal gek geworden? Ik schenk jou dat geld en dan is het afgelopen. Dat is heel erg vriendelijk van u, maar dat kan ik niet accepteren. Wat? Schuld is schuld. Van wie heb jij dat toch? Die zinloosheid zelfkwelling, wie heeft je dat geleerd?
Ik schenk jou dat geld en jij neemt het aan. Mensen die geen geschenken kunnen aannemen, zijn mensen die zelf niks te geven hebben, Jacob Willem. Niks! En bij God, jij hebt een hoop te geven, jongen. En dat laat ik jou niet afnemen. De gankelaar besliste de zaak in ons voordeel. De rechtbank acht de tweede schuld niet van betekenis en wijst het verzoek tot faillissement van de hand. De verliezende partij kon nog 2 stappen ondernemen. Nou kan die stroomkoning nog dwingen een gedeelte van je salaris in te houden of in hoger beroep gaan. Maar Dreverhaven zou voorlopig niks meer doen. Net zo min als hij me echt failliet had willen laten gaan. Hij wilde alleen maar laten zien wie de baas is. Wat? Drie maanden later deed ik staatsexamen in de hoofdstad. Maar toen ik 's avonds terugkwam, was er niemand om mij te feliciteren. Onderweg naar huis besloot ik de vijand te bezoeken. Naarmate ik dichter in zijn buurt kwam, realiseerde ik me dat ik hem niets te zeggen zou hebben. Maar toen was het al te laat. Jacob Willem. Wat kom je doen? Wat kom je doen? Ik kom u zeggen dat u mij er niet onder heeft gekregen in de rechtszaal. En dat u me voortaan maar beter met rust kunt laten. Of anders wat? Doe mij eens wat. Ja. Doe mij eens wat. Doe me wat! Doe mij nou wat! Meneer Katterdreuven. Kunt u even komen? Juffrouw de George? Juffrouw de George? Verrassing! Wat? Toch niet gezakt? Bravo! Dit is de nieuwste editie. En compleet. Alle 24 delen. Het weten tot en met zet. Het leeuwendeel komt van meneer Stroomkoning. Maar iedereen hier heeft bijgedragen. Het is een cadeau van ons allemaal. That's all I Ik geloof dat ik u heb laten schrikken daar straks. U leek erg geschrokken. Het is een vreemde avond. Ik heb er wel eens aan getwijfeld. U bedoelt? Aan vanavond. Of ik het wel zou moeten doen. Ik stel het heel erg op prijs. Die middag, tijdens mijn vakantie. Onze ontmoeting aan zee. Ik geloof dat ik u een verklaring schuldig ben. Ik denk dat u moet weten dat... Doet u geen moeite, juffrouw. Degene die een verklaring schuldig is, ben ik. Ik wist toen nog niet dat me werkelijk bezielde. Maar vanavond denk ik het zeker te weten. Meneer Katterdreuven, als u mij toestaat.
Vrienden, ik wil jullie allemaal nogmaals hartelijk bedanken voor de mooie avond die jullie me hebben bezorgd. Maar ik wil ook nog iets anders zeggen. Een enkeling onder u heeft het al kunnen vermoeden. Maar in september ben ik van plan een studie rechten te beginnen. Bravo! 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 Ieder mens heeft zekere gaven. Ieder mens. En die gaven, die moet hij ontdekken. En als hij ze ontdekt heeft, dan moet hij ze ontwikkelen. Zodat hij vooruit kan komen. En dan ieder van ons die dat wil, die komt vooruit. Daar ben ik van overtuigd. Waar die ook vandaan komt, hoe laat hij ook begint. Wie slechts één doel voor ogen houdt en vecht en bereid is andere dingen op te offeren, die zal alle verzet en tegenslagen overwinnen. Zolang dat ene doel maar voor ogen blijft. En hij zich niet laat afleiden. En al het andere ondergeschikt maakt. Daar ben ik heilig van overtuigd. Eigenlijk wilde ik alleen maar zeggen dat we in de toekomst nog in goede harmonie mogen samenwerken. En dat ik vrees dat het toch een beetje als een preek is uitgevallen. Ik dank u wel. Mooi gesproken, meneer. Bent u tipsy? Meneer Katedreuf. Naar bed, zei Duimelot. Alsjeblieft. Wilt rusten. Ik zag het niet. Ik begreep de voortekenen niet. Ik was vol van mezelf. Van mijn toekomst. Juffrouw de George. Juffrouw? Ik moet u toch uitlaten? Meneer Katedreuven, komt u weer naar binnen? Het feest is nog lang niet afgelopen, hoor. Juffrouw de George kwam niet meer op kantoor. De volgende dag stuurde ze een brief naar Stroomkoning, waarin ze zonder opgaaf van redenen haar ontslag aanbood. En liet nooit meer van zich horen. Meneer Katedreuven, het gaat niet zo best met u. U bent extreem nerveus en uw lichaam is uitgeput. U hebt geen enkele weerstand meer. Maar u denkt wel dat nee, ik nog kan... ik denk niet dat u voorlopig verder kunt werken. Uw mentale reserves zijn opgebrand en conditioneel bent u een wrak. Dat is alles. Nee, er is nog iets anders. Het gaat niet zo goed met uw moeder. U weet uiteraard dat zij al een aantal jaren last heeft van zwakke longen, maar de laatste tijd wordt het erger. Er is geen acute reden om u zorgen te maken. Haar ziekte verloopt traag en ze kan nog jaren stabiel blijven. Maar ik wilde u dat niet onthouden. Ze spreekt er nooit over. Nee. Kan zijn dat ik ooit bij de weg moet, maar één ding is zeker. Het zal niet zijn om te trouwen. Ik geloof niet dat ik een kerel ben om te trouwen. En jij ook niet, Jacob. Er brak een periode van rust aan, als een stilte voor de storm.
Ik had nog steeds schuld, maar gedurende 2 jaar vernam ik niks meer van Dreverhaven. Ik hoorde dat zijn zaken minder goed gingen en er waren geruchten over drankmisbruik en vechtpartijen. Maar één ding staat vast. Op een regenachtige middag in maart nam Dreverhaven een besluit. Wanneer is de trouwdag, Joba? Wanneer trouwen wij, Joba? Waarom laat jij onze jongen niet met rust? Die jongen, die wurg ik voor 9/10 en die 1/10 die ik hem laat zal hem sterk maken. Ik zal nooit met jou trouwen. Maar je mag gerust weten dat er voor mij nooit een ander is geweest. Misschien knijp ik hem die 1/10 ook nog wel uit zijn strot. Uw huur wordt opgezegd. U heeft 3 dagen tijd om te ontruimen. De huur is opgezegd! U heeft 3 dagen! U heeft 3 dagen de tijd om te ontruimen! De ontruiming van morgen. Ik bel de politie. Morgenochtend om 8 uur wordt er ontruimd. In naam der wet. Kom mee. We gaan naar huis. Kom. Ja,
Ja, mensen, wees verstandig. Gaat u op huis aan. Gaat u nu rustig op huis aan. Wees u verstandig. Gaat u nu rustig op huis aan. Dreverhaven liet al zijn vloeren openbreken voor een lift, die hij nooit zou laten installeren. Hij had zijn woede gekoeld op zijn huurders en niet op mij. Maar naarmate hij me langer met rust liet, begon hij steeds vaker door mijn hoofd te spoken. Maar het eerste scheepsbeslag, dat was een toestand hoor. Dat schip moest diezelfde middag nog aan de ketting. Dus wij als de sodemieter op zoek naar een deurwaarder. En toen we Dreverhaven eindelijk te pakken hadden, was het schip al uitgevaren. Nou, wij in een sloep erachteraan. En na een kwartier zien we het zo recht voor ons de rivier opsteken. Nou, het schip had toen nauwelijks vaart. Dreverhaven laat de sloep naar de punt van de boeg sturen en... die keer raden wat hij toen deed. Hij sprong. Hij sprong in het water. Ja, ja, maar hoe weet u dat? Och, ik heb dit verhaal natuurlijk al 100 keer verteld. Maar inderdaad, hij sprong zomaar pats, boem, het water in. En iedereen roepen, man overboord. Enfin, wij waren intussen met ons bootje aan de andere kant van de boeg terechtgekomen. Dus wij konden niets anders doen dan Dreverhaven aan boord hijsen. Toen hij zijn deurwaarderspenning aan de kapitein liet zien... toen was de race snel gereden. Ja, die kerel had moed, zeg. Dreverhaven. Had hij moed of was hij levensmoe? Levensmoe? Ja, zo zou je het ook kunnen noemen. Die kerel was nergens bang voor. Iemand die levensmoe is, kent misschien geen angst, maar is niet moedig. Die is onverschillig en die onverschilligheid maakt hem gevaarlijk. Gevaarlijk zeg, kom nou. Als Dreverhaven dat schip niet aan de ketting had gekregen, hadden we hier misschien niet met z'n allen gezeten. Jacob. Ik ga het kantoor verlaten. Ik heb gesolliciteerd naar een post in het buitenland. Wanneer? Over 4 weken. En ik zit vlak voor mijn afstuderen. Dat komt wel goed. Oh. Ik wou dat ik mee kon. Nee. Jij hebt nog wat te doen. Pas je op. Een maand later vertrok de Gankelaar naar Nieuw-Guinea. Hij was al die tijd mijn mentor geweest en ik zijn beschermeling. Ik zou hem missen. Tot ziens. Nu hij het kantoor verlaten had, besloot ik het behalen van mijn kandidaatsdiploma thuis te vieren. Bij moeder en Jan Maan. Jij mag God wel danken dat hij je zo'n goede kop gegeven heeft. God? Sinds wanneer wordt er in dit huis gesproken over God? Nou, op de volgende ronde. Jacob, ik zal wel weer eens naar buiten willen. Een hoop verandert hier. Die bomen stonden er eerst niet. Het
zijn er pas na de oorlog bijgezet. Moeder, toen hij u de eerste keer vroeg, waarom bent u toen niet met hem getrouwd? Vroeger kon je vanuit hier de Oostkade zien. Dat was een lelijk gezicht, het is nu een stuk beter. Meneer Katadreuve? Mevrouw van Rijn? Mevrouw ten Haven. Maar voor u, mevrouw de George. Woont u nog altijd waar u destijds... Nee, maar wel hier in de buurt. Ik heb mijn man overgehaald om hier te gaan wonen. Hij is boekhouder. En hoe maakt u het? Goed. Morgen begint mijn doctoraal. En u slaagt natuurlijk. U slaagt altijd. En daarna wordt u om te beginnen advocaat. Om te beginnen, ja. Want als ik advocaat ben, dan ben ik er nog niet. Nog lang niet. Dan moet ik me eerst nog zien te specialiseren. En dan begint het pas. Dan begint het pas echt. En dan ben ik er eigenlijk nog niet, want u zegt ik ben er die. U bent nog niets veranderd. Ik zal nooit met iemand anders trouwen. Ik ben u nooit vergeten. Ziet u die vrouw daar? Dat is mijn moeder. Dat is een bijzonder mens. Dat moet wel. Als zij uw moeder is. Zie ik u nog eens? Bij toeval. Ik wacht erop. Op dat toeval. Een oude kennis. Vroeger was ze secretaresse van Stroomkoning. Had ze toen al verkering? Nee. Zo, Jacob Willem, dan ben je een grote ezel geweest. Anderhalf jaar later overleed mijn moeder in haar slaap. Ik realiseerde me dat ik Dreverhaven al geen 6 jaar meer gezien had. En in die 6 jaar had hij me volkomen met rust gelaten. Ik vroeg me af of dit het moment was waarop hij al die tijd had gewacht. Nu zij niet meer tussen ons in stond, kon hij ieder moment toeslaan. Maar Dreverhaven deed niets. En toen ik 4 maanden later tot advocaat werd beëdigd, begon ik langzaam te begrijpen waarom hij al die tijd niets gedaan had. Nee, meneer Katadreuve, u nu hier aan het hoofd. Ja, meteen. Dus u me nog even wil excuseren. Ja, zoals u wilt. Kom, ga zitten. Ik had nu alles bereikt wat ik wilde bereiken. Alles. Maar tegelijkertijd helemaal niets. En Dreverhaven wist dat. Hij had het al die tijd al geweten. Dreverhaven wist dat ik vandaag naar hem toe zou komen. Meneer Katadreuve, mag ik u van harte feliciteren?
kom u zeggen dat ik vandaag tot advocaat ben beëdigd. Het zal u wel spijten, maar ik ben beëdigd. En dit is de allerlaatste keer dat ik hier kom. Ik zeg u voorgoed vaarwel. U bestaat niet meer voor mij. Gefeliciteerd. U feliciteert mij? Ik kan uw hand niet aannemen. Niet van iemand die me mijn hele leven heeft tegengewerkt. Meegewerkt. Of meegewerkt. De Reverhaven smeekte u toe te steken, maar u hebt het niet gedaan. U bent naar buiten gelopen.
U hebt Dreverhaven levend achtergelaten. Ja. Onzin. Het is de waarheid. Komt u even mee. Dreverhaven werd gisteravond, vlak voor middernacht, gevonden door zijn advocaat. Niet op de zolderverdieping, maar op de vloer van de begane grond. Met het mes in zijn buik en een gebroken nek door een val van de bovenste etage. Getuigen hebben meneer Catadreuve gisterenmiddag om 5 uur zien vertrekken. Dit toont aan dat de fatale verwondingen zeker niet voor 11 uur 's avonds zijn veroorzaakt. Ik denk dat meneer de waarheid spreekt. Meneer Catadreuve, wat denkt u dat er in de tussenliggende tijd is gebeurd? U denkt aan een ongeluk. Jan? Zo de mythe, wat zie jij eruit, man? Ik zit hier al de hele nacht. Gewoon aan te denken dat je iets stoms gedaan had. Meneer. Oh, dan heb ik nog iets voor u. Voor u persoonlijk gebracht door de advocaat van Dreverhaven. Aan Jacob Willem. Zijn lijst van zijn huizen, de bank, zijn hele bezit. Dat is alles. Dat is alles? Je wordt verdomme kapitalist. U had misschien iets meer verwacht? Niet van hem. Ik wens u het allerbeste. Goedemorgen zeg. Som van de geschatte waarde 320.000 gulden. Gelieve spoedig contact op te nemen met een advocaat, bla bla bla, hoogachtend, AB, Dreverhaven, deurwaarder. Nee, staat er niet. Gelieve spoedig contact op te nemen met mijn zaakwaarnemer, meester Schuwacht. Hoogachtend,